Deze diva komt voor het licht als flinter van de nacht. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Ik heb wel eens op televisie gezien dat ze iets dingen had over Mata Hari. Dit gaat over haarzelf, juist dat? Al die tijd had ik naar liefde gezocht en het niet gevonden. Nou, ik ben benijd. Ja. Ik ben nog helemaal niet klaar. Ik ben er ook helemaal niet klaar voor. Ben je er eigenlijk ooit klaar voor de dag? Ik wie hier als tolve tredje. Toen had ik 1 dij verkering gehad en er wat oefenen. Met plastic ballenpoetsjes tussen de tongen van mij en mijn vriendin. Maar ik voelde me nog heel net voorbereid. Ik wie deed benauwd. Elke eerste zaterdag van de maand mocht ik van het rijken hebben dat Tom verhoren en kappeltaart. Ja, hij zei me mij. Wat? Komt er erom? Nee, doe normaal. Nee, doe normaal. Ik was bang. Ik had al mijn hoop en al mijn dromen voor de toekomst onder het bed verstopt. En het was daar dat ik dacht aan het verhaal van de nachtvlinder. Ze heeft de worsteling nodig om het bloed te laten stromen. Om het bloed naar haar vleugels te laten stromen, zodat ze eindelijk kan worden wie ze is. Stop met vechten! Laat het Nachtvlinder had een heel lang proces geweest. Het kwam eigenlijk tegelijk op mijn eigen proces. Dat ik steeds maar na een jongen in relatie weer al in de kant te staan. Ja. Uitziekje, wat wil ik? Wat denk ik dat leefde is? Wat wil ik van het leven? Wat wil ik van de liefde? Ja. En dat is deze vaststelling. Dus ik zit nu op een punt dat ik denk, vaststelling is klaar. En ik ben ook een beetje klaar. Zo. Ik ben blij verrast. Oh, wat leuk. Ja. Ja. We hebben gigantisch laken en we hebben serieus naar je harken. Nou, vertel het maar verder. Ze hebben zeker nog vertellen. Vertel het maar verder.